Bij een file op de verlengde A4 worden er rijbanen in de keteltunnel afgesloten. Dat wordt tunneldoseren genoemd en moet voorkomen dat er in de tunnel zelf een file ontstaat. Vaak worden er enkele banen afgesloten. Alleen in het ergste geval gaat de tunnel helemaal dicht. Dit tunneldoseren, dat uit veiligheidsoverwegingen gehanteerd wordt, gebeurt wel in de keteltunnel, maar niet in de verderop in de A4 gelegen Benelux-tunnel. Dat heeft te maken met de tijd waarin de tunnels gebouwd zijn en hoe op dat moment de normering was. De Benelux-tunnel dateert twee delen, de jaren 90, jaren 70. Toen was er nog niet zo'n strenge normering. De keteltunnel is van 2012, toen was de normering veel strenger. Maar dat betekent niet dat tunneldoseren daar helemaal uitgesloten is. Het zou kunnen, als het, de tunnel zo druk is dat bepaalde veiligheidsnormen ertoe leiden dat een tunneldoseringssysteem erin moet komen. Die strenge normeringen zijn er gekomen na hevige branden in onder meer Oostenrijk. De tunnels branden in de Mont Blanc en in de Gotthard hebben vele doden gekost, hele nare situaties ontstaan. Daar heeft men toen van gezegd dat willen we nooit meer. Tunnels zijn wat dat betreft gevaarlijke dingen. En als er iets gebeurt, is het meteen heel ernstig. In 2016 is de keteltunnel 50 keer helemaal afgesloten geweest. En vorig jaar gingen de slagbomen zo'n 70 keer omlaag. En daar is veel onbegrip over. Tunneldoseren is de veroorzaker van de file, zo redeneert men. Het heeft nauwelijks effect op de filevorming in dit gebied. Eigenlijk is het niet zo hinderlijk voor de doorstroming. Wellicht dat het wat effect heeft op het onderliggende wegennet, de wegen die naar Rijkswegen toe leiden. Maar het effect lijkt heel beperkt te zijn. Binnenkort wordt er met de gemeente Schiedam geëvalueerd over het onderwerp. Alle voor's en tegens worden tegen het licht gehouden. Nieuwe technieken zouden er misschien voor kunnen zorgen dat het helemaal gaat verdwijnen. Aldus Rijkswaterstaat.